early woodpecker song. Ja, kijk, als kind vanuit spelen in de zandbak met hout klooien, met een zakmes daarin snijden. Op een gegeven moment kwam ik in Alaska. Dat is een beetje mijn vaste vakantiebestemming. En daar trof ik in een hele grote boekenwinkel een aantal boeken over het chainsaw carving. En ik denk van nou, dat moeten we eens een keer proberen. Er zit een motorkettingzaag op. Wel een gevaarlijk ding. Ik heb van een oudsnijder op de Schelling gehoord dat iemand die zei van nou, die pakte hem hier. En die eindigde hier ergens niet. De motorzaag heeft natuurlijk een kettingrem, dus die slaat snel stil. Deze gaat gewoon door, dus het is best wel een gevaarlijke machine. He picks a few holes in a tree to see if a redwood's really red. And it's nothing. Ik hou van hout, ik hou van bomen. En we hebben hier op Vlieland natuurlijk niet heel veel hele oude bomen, maar wel hele mooie dennen. Met van die niet één grote stam, maar 5 stammen en als een soort hele grote kandelaar. Dat zijn onwijs mooie bomen, dus dat is gewoon genieten. Hoe weet je nou waar je stappen moet eigenlijk? Het is nooit af. Ik heb ooit een dode aalscholver gevonden. En dat zijn zulke mooie beesten. Dus die wilde ik eigenlijk er wel op hebben. Maar ja, ik had er eigenlijk geen plek voor. Totdat ik hier een beetje met die basisvorm van die otter bezig was. Ik denk van verrek, ik heb wat ruimte over. En dan komt opeens die kop van die aalscholver omhoog. Maar ja, dat kost wel weer werk natuurlijk. Dus daar moet ik wel een beetje voor oppassen. Dat een beetje niet uit de hand loopt. Ja. Nou ja, hij moet voor de vakantie. Ja, dat moet hij zeker.